Robert Waldhauer uit Maastricht. Dat is een echte zeng. Want zo noemen die Maastrichtenaar als ze heel goed zijn op zichzelf zingen. En allemaal die anderen, wie zijn allemaal boeren. Ja, dat klinkt wat arrogant, maar deze butenredner, deze zeng, durft ook wel de Maastrichtenaar zelf een spiegel voor te houden. Uit Maastricht, Robert Waldhauer. Maar wat een gedoe om tot hij te komen. En de Maastrichtenaar moest toch gaan en boete Maastricht schikken. Ja. En toch staat ik heen. Zeg maar wacht even, voordat ik weer gaan. Hè. Verstaat je allemaal Maastrichts? Ik zal gans langzaam spreken. Hoef je niet snel te luisteren. En zoals wie alle Maastrichtenaren ben ik niet van plan een blad voor mijn mond te nemen. Zo'n grote blaaier zien er niet. Ja, want ik ben een echte zeng, hè. Weet je wat dat is, een echte zeng? Nee? Nou, een echte zeng, dat is een Maastrichtenaar die tegen de middag opstaat, voor de spiegel gaat staan, zijn koppen schuddelt, zichzelf op de borst klopt en zegt, zeng, en terug naar bed gaat. Nu zal ik je wel afvragen daarop ze weer zo'n chauvinistische Maastrichtenaar. Maar dat ben ik niet. Ik snap die chauvinistische Maastrichtenaar wel, hè. Want wat is het toch een wereldstad, hè? Dat Maastricht. De hoofdstad van gans Limburg en omstreken. En de oudste stad van Nederland. En dat hebben we via Hiddema simpel kunnen bewijzen. Amsterdam heet de Kalverstraat. En Veer hebben de Kooistraat. En voor wat denk je anders dat het kantoor van L1 in Maastricht zit? Vroeger was de slogan van L1, L1, daar waar het gebeurt. En geloof me, toch gebeurt al jaren in een hoop. En er lopen ook wel gaat lui rond met het symptoom van zingen. Groet de mol en even de schoen lopen. Maar we hebben natuurlijk wel een paar klein dingetjes niet, hè? Zoals een casino bijvoorbeeld. Ja, roet niet erg. Want de lui die ze in Valkenberg uitkleden, kleien weer in de streek weer aan. Een open universiteit hebben we ook niet. Die is hij in Heerlen, hè? Ja, omdat ze hier beschaafder Hollands kallen. Wat? Hey, en nu eens even wat we wel allemaal hebben. Heel veel monumenten, zoals Minkeleers, de uitvinder van de waakvlam. Het mooswief op de Meret, de uitvinder van het appelmoos en de roeikroten. Een gouden ezel op de Ezelenmeret. Ter nagedachtenis aan onze gemeenteraad. Hey, en dan hebben we ons MVV'ke. Ik heb de ganse auto vol plakken met stickers. MVV'ke Eredivisie, MVV'ke Eredivisie. Kunt je nog om wie uit en auto is? Maar wat wel chic is, bij iedere toeswedstrijd van MVV, dan zingt ons Beppie het Maastrichts volkslied. Op haar knieën. Tenminste, vanaf de tribune leek het alsof ze op haar knieën zit. Ja, en het zal me niks verbazen als ze het nou de 11e van de 11e liggend gaat doen. We hebben 350 cafés. Vandaar tot zo weinig Maastrichtenaren nuchter kunnen denken. Dus u zag zelden een zang met een kater, hè? Nee, die blijft bezopen. We hebben de langste stadstunnel van Europa. Daar heeft Camille Eurlings nog voor gezorgd. Een van de weinige kieren tot een boer gaat voor een zang heeft gedaan. Een prachtige heiligdomsvaart hebben we. Compleet met maagdenkoer. Uit Hasselt.
een maagdenkoer van 150 stuks. Hoe vindt ze dat nog? Ja, dus just jammer tot maar 3 echte maagden erbij zien. Ja, de rest is boogschutter, schorpioen. Maar wie ik de laatste keer naar de processie stond te kijken, hè, staat zo'n Hollander neven me. Dragen ze de gouden moes voorbij. Vroeg dat Hollanderke, wat stelt dat nou voor? Ik zeg, nou, we hebben in Maastricht eens een muizenplaag gehad. Toen hebben we in de processie een muis meegedragen. En we hebben nooit meer een muis gezien. Ja, maar ziet dat jullie stomme Maastrichtenaren geloven dat? Ik zeg, tuurlijk niet. Als we dat geloofden, hadden we al lang een gouden Hollander gehad. Ja, en in het centrum van Maastricht hebben we nu ook een sekskloester. Ben ik daar uit nieuwsgierigheid eens gaan kijken. Hè. Zo'n groot bord boven de deur. Kloosterseks, €50. Ik bel aan, dat zo'n zustertje in een mini rukje open. Zegt ze, aangenaam, zuster Sibylle. Ik zeg, ja, ik zie ze. Ik geef haar €50. Zegt ze, loopt u maar door die gang aan de laatste deur links. Ik door die deur, laatste deur links. Stond ik aan de andere kant weer boete. Een goed bord voor me. U bent net genaaid door moeder overste. En dan hebben we nog het eindigste terraskasteel van Nederland. Château Neerkan. Daar krijg je al voor €10 zo'n busstuk. Moesten wel voor €70 frieten bijpakken. Ja, ene keer ben ik toch gaan eten en heb ik een paar gooien had in de Duitse lotto. Maar ik ben daar krank van geworden. Krank. Dag in bed gelegen. Echt hoor. Dokter gebeld. Bij haar zit er. Kom maar langs voor het onderzoeken en ik moest metnemen een stukje urine, een stukje ontlasting en een stukje sperma. Zegt mijn vrouw Maria, Ber, doe een witte joggingbroek aan, daar zit alles in. En bij haar zit er, zien er nog klachten? Ik zeg, ja dokter, ik zie slecht. En met de seks is het ook niet meer wat het geweest is. Hè? Schreef er me een bril voor. En voor de seks gaat van die blauwe pilkjes. Die pilkjes krijg ik van het VGZ vergoed. Maar de bril moest ik zelf betalen. Ik mag dus wel seks hebben. Maar niet zien met wie. Maar zit er, laat een broek maar een zakken en buktigens. Nou, die keek me van achter tegen de christelier op. En zegt, ma, de heb zo nog het syndroom van Brekske. Ik zeg, nou dokter, dat had je me ook in mijn gezicht mogen zeggen, hè. Nee, bij haar zit er, dat is niks ernstigs, het syndroom van Brekske. Dat is de leeftijd. Bij het syndroom van Brekske wordt het seksje langer als het stekje. Hij veel wordt het herkend. Ja. Heer kost me maar één ding adviseren, meer bewegen. En vanaf die dag rol ik mijn sigaretten zelf. En ik heb het al dikster gezegd, dan hebben we het proevenement. Het grootste schransfestival van Nederland. 80 beerpompen, 20 buffetten en 1 pisbak. Terwijl gans Limburg weet wat voor een zeker ze in Maastricht zien. Maar het gans Friedhof is dan afgezet met hekken. En daar tussenin zitten dan de beter gesitueerden zich voor een paar €100 vol te stoken. Met oesters, truffels, caviar. Terwijl een echte Schengen met zijn neus plat tegen het hek staat te kijken. En hem met water uit de mond loopt. En een echte Schengen heeft geen geld om zich daar te eten. Ik heb nog geen geld om toes te eten.
Maar goed, lui, hij was een echte Genk uit Maastricht. In die prachtstad, daar stond mijn weg. Stad zo Bourgondisch, zo rijk. Dus wat je gaat beleven, gaat zien, gaat beleven en je werd niet boe, kom daar naar Maastricht, want Maastricht is zo.